Goejoen, het is maandag 26 januari. Dit is Bient, met Joen on tafel. Gerda van der Werf, zij is leuk op uw regeer en wil morgen met duizenden oren het hele loon plat lezen. Johan Scotanus van restaurant De Jouwste Tour, hoe de nieuwe allergiewetjouwing. En rijdspanningen, ja, do. Ja, ik vanzelfs best je. En we proeven de prijswinnende snet. Wat gebeurde daar, Rijtse? 16 soorten snert, die maakt dan proeven. Dat op zijn zastwezen, dat maakt echt tariëren. En dat is ik dreig, hè. Ja, het is sowieso dreig om al een snert maar het is ik. Maar wat markeer dan deze? Ja, de wien ik bij de wien gewoon zoer. Zoer. En deze wie zoer? Nou, er zijn alle verschillende dingen, maar misschien hoe smaak valt net te twisten, zeg ik altijd. Maar daar wien ik echt bij, dat vond ik dus echt net lekker. Oké, het geheime recept, de winnaar zit in dit ding, ja, en daar proeven ze van. Dat proeven we straks. Super. Ja, en dadelijk ook nog de opmaat naar een groot spektakel in Kimzut. Want wij volgen deze week de tarriedings van het Ieper Lospul, waarbij de pleats van Grutte Pier in vlammen opgeet. Ja, misschien wisten jou het nog net, maar we staan aan het begin van een grote volksopstand. Allereerst, dat is het doel van de actiegroep Break the System. Toen is de mensen zullen in Den Haag protesteren tegen uw systeem, maar als doel de macht waarom te brengen bij het volk. Ja, Gerda, 27 januari, dat wordt de dag van de volksopstand. Ja, ik voelde dat nog net echt omkomen. Je misschien echt net, maar dus, we hebben morgen een volksopstand. Ja, dat is wel de bedoeling. Nou, dat mag je uitlezen. Wat zit er te gebeuren? We hebben morgen het Malieveld helemaal verruis. En daar komen duizenden mensen uit heel Nederland op aan. Het aantal kunnen we net helemaal precies voorspellen, maar wij hopen op een opkomst van een stuk als 20.000 mensen natuurlijk. Die dan marginaal vertellen komen dat het oors met in Nederland, dat het clear is. Ja, het is we hebben Break the System, Sahit, de groep, hè, op Facebook, vooral sociale media is het. Maar wat, kun je even kwart uitlezen wat dat krek is? Break the System? Het is een groep mensen die er clear mee is dat mensen in ons land net meer krijgen wat ze verdienen. Dus oude mensen moeten de zwaar krijgen die ze verdienen. Zij hebben hun land mee opbouwd. En er is nou net genoeg geld meer om ze te verzwargen. En oude mensen binnen hier een bouwkoor en willen uit elkaar hellen, omdat ze net maalkoor naar hetzelfde verzwargingstehuis maaien. En mensen kunnen hun medicine net meer betalen. En de ziekenfondsen binnen hartstikke duur. We betalen voor zorg die we net meer krijgen. Van artsen die we net meer zelf uitziekje maaien. En het wordt alleen maar duurder. En er komen nou schrijnende gevallen bij u op de tafel, nou we hier maar bezig zijn. En het zijn geen uitzonderingsgevallen meer. Het wordt steeds meer en steeds erger. Ja. Dus het wordt wel tijd dat we nou maar zo'n jaren litten dat we zelf ook een stem hebben, dat we een inbreng hebben. Dus ben leuke bewenners van Nederland die nou in opstand komen. Het is wel een vreedzaam protest, dat moet wel duidelijk maken worden, want we zijn wel best wat werken de oude man. En er binnen ik wil rare beschuldigingen nu kanten opkomen. Zoals? Dat we racistische partijen wezen zoen en dat we het boetlanders binnen. En dat is beslist net hier. Pegida, Big League. Ja, bijvoorbeeld. We willen echt kleurloos blijven. En de bedoeling is dat links en rechts bij ons ondersluiten kunnen. Maar dat we wel voor een rechtvaardig en humaan loonweg in. Oké, nou laten we even naar het Malieveld gaan. Dat is een gigantisch groot terrein. Er kunnen een soort mensen heen, aardig op de trom slaan. Is een soort gebeurd, is net een heel soort actie opvolgen vaak, hè, op al die protesten. Dan steen je hem daar mooi. Maar hoeveel mensen kost? Dat kunnen we net zeggen, want we hebben evenementen gepland op Facebook. En die zijn best wel een aantal keren al de rouw hellen. Maar 40.000? Ja. Ja, denk je dat? Ja, gaan we voor. Hoeveel komen de Big Leagues uit Friesland? Waar? Ja, bussen. We hebben bussen inzetten van nou Greens, oer Ljout en oer Heerenveen. Die bussen zitten vol. Maar er zijn meesten. Ik weet net hoeveel plakken er in die bussen zitten. Nou, hoeveel bussen? Draaien, denk ik. Draaien. Nou, keer 40, dat is ongeveer 120 man. Maar er binnen, ja, en dat is dan alleen nog maar uit het noorden. Maar er komen ook bussen uit Limburg. Maar er ben ik honderden mensen die met het openbaar vervoer gaan. Er binnen al die groepskortingen binnen regeld en die ben verkocht. En mensen hebben
we hebben een pagina oprichten Carpool the System. Bij meestal Malcolm Mari de kennen. Dat rint echt als een trein. Ja. Nou, en dat is die in Malieveld. Ik neem aan dat de sprekers binnen. Maar je gaat ook naar het Binnenhof, hè? Daar wordt het onbeen. Wij gaan naar het Binnenhof inderdaad. Er wordt een petitie onbeen en er wordt een eisenpakket deadline. En dan wordt er een ultimatum gesteld. IJzerpakket? Een eisenpakket, ja. Ja, wat is dat? Wat is dat? We hebben maar de achterban, dus ik kan net zeggen, we praten voor het volk, want daar ben ik een heel soort mensen die weten hier net van en die hebben net een stem in hand. Maar dus achterban, we hebben als in allen, hebben ze iedereen de kans gehad om punten die in dat eisenpakket moeten, om die in te sturen. En daar hebben we een eisenpakket van maken, zoals bijvoorbeeld dat we waarom willen naar het oude zorgstelsel. Ja, want dan namens krijg je voorbeeld van de zorg. Ja. Maar wat is dan nog meer, wat voor systeem moet er dan nog meer brutsen worden? Het systeem wat brutsen worden maat is altijd nou geert in het huidige kabinet. Dat er gewoon mensen zitten kunnen die voor u alles maar beslissen kunnen zonder dat wij daar zelf Net democratisch. Wij zijn al lang geen democratie meer in Nederland. Nee, hè? Echt niet. Nee, hè? Nee, wij maaien één keer in de zoveel jaar maaien wij naar de stemhokjes om een stem uit te brengen, om te vertellen welke partij op dit hier de basis speelt die mij. Ja, dat is democratie, toch? Ja, maar ondertussen hebben die partijen al hier leugens en ze houden hun net onder woorden, maar onder woorden die ze uitspreken en onder beloftes die ze doggen. En ze beslissen maar voor u. Wie is het er maar eens dat u ziekenfondspremie zal hier zijn heen gaan en dat u ze medicijnen net meer betalen worden en dat er steeds meer zorg geschrapt wordt uit dat ziekenfonds. En wie is het er maar eens dat een mem van mijn leeftijd, maar bensjes op squallen, en een man die werkt, zij kan met de hele dag bed lezen blijven in een ruft, omdat ze er net ook in wachten tot haar been uit squallen komen om haar uit die ruft te halen en haar een droege ruft te gaan. Dat is net normaal. Dit is een voorbeeld als het ook is. Dat is net van deze. Nederland is een riek yield, maar het yield zit op de verkeerde plakken. Er wordt u steeds meer yield aannomen. De pensioensbegelieks, dat is... Maar door ze kreeg, in je vorige keer van een wien van plan om een Binnenhof zitten te doen. Ja, kreeg ze lang dat de regering uitreed. Uw oprichter Berry de Mooi het oproepen. Dat is dan net reëel, zoiets. Nou, daarom hebben we het verhoren naar het Malieveld. Maar we doen dit, we zijn in Peteging met politie en met gemeente Den Haag. En we gaan nou uitpraten, we doen het nou sa. Maar dat is één keer. We gaan nou één keer leervreden en daarna lopen we handen van nou en dan komen er en dan kan het zo wezen dat je met Malieveld of het Binnenhof bezetten. Wij jouwen ze dus nou de kans om te reageren. En als er om 4 uur net reageerd is, dan is het feestje bij u oer. En dan wat zou je dan op persoonlijk willen dan? Dan zeggen wij ik het feestjes oer, maar er is misschien nog wel ergens een afterparty. Nee, maar persoonlijk bij dan? Wat Soestoof van Soestoof zei, nou dat is een actie, daar wil ik wel al mijn tijd van niet zetten. Ik bedoel, Occupy, mensen gaan in intentie zitten. Hier na dit evenement, nou dan zoeken we bijvoorbeeld mij al uw volgers, wat inmiddels al op 160.000 zit op Facebook. Dan zoeken we oproepen kunnen tot acties als bijvoorbeeld al je massaal oerstappen naar een orenverzekering. En dan lietsere verzekering die net zo vol te vertellen hebben bijvoorbeeld. Ja. Nou, 160. ik ben benijd. Maar dat wordt alleen nog maar meer. En zeker na een maand krijgen we meer. Zullen we zien hoe het morgen beteert? Ja. En dat er een hele opstand komt, nou ja, dan ben je al een eerste beginner. Hè? En dat ik is net, hè? mooi. Dat is Berry de Mooi. Berry de Mooi is dus oprichter. Hè? Okay. We zullen het even heel wat oors. Vind je het slim? Hoe snel? Hou je ervan? Nee, hè? Dankjewel. Nee, maar is het net? Nou, want? Ik wil vegetarisch, veganistisch, dan... Oh ja, je hebt me veel, ja, maar... Vegetarisch. Je zit was niet. Ja, en dan ben je net allergisch voor jetten, toevallig. Dat kleer. Nee, Maar misschien is er nog wat oorlekkers voor die straat. Rijtse, het is die beurt. Ja, want we zeggen Krekkel, dat is een wedstrijd West, in Wietmarsum. Ja, net. En je moet zeggen, Krekkel een liet stukje vooruit. Nou ja, al die soorten sterk, maar ik heb net al ingekeurd. Ik kijk nog maar een 82-jarige oude man keurt. En die man die wie echt helemaal over het zoeken van snet met saproer. Maar wat er uiteindelijk op del komt, en dat is het, snet is datgene was dus eigenlijk zelfs van die mem. Prouders, dus dat nemen ze aan een manjoer wordt reminisceren. Dus datgene was van vroeger, we waarom helft van ja, zo moest het eigenlijk. Ja, dat zijn dienstnetten de lekkerste. De lekkerste zeker Johan of net? Van mem, ja. Ja, van die mem. Ja. En maar ja, dan heb je al die verschillende smaken, toch? Ja, nou dat bleek. Dus ik heb een 14 soorten smaak. En ik moet even zeggen, Griet Katz, 64 hier, die had woon. Ja, zullen we dat eens even beschrijven? Want we hebben er een filmpje van, daar staat het al in. Doe maar even. Winter in Friesland. Nou ja, net alle dagen, maar je het al. En als je nou winter is, dan denk je om snet. En er zijn zakvolle recepten hoe snet. Beppe, Mooike,
misschien nog een de buurvrouw. Maar wat is nou de lekkerste snet? Dat treft, we zijn hier in Wietmassum en dan gaan ze hier op een wedstrijd. Waar maakt het hier de lekkerste snet? Nou, dan hebben we hier eventjes de oudste deelnemer opzocht, die mij doet, en de jongste. En ik begin even met de oudere, is dat goed? Gebruiken jou splitjetten of gebruiken jou gruttejetten? Hele jetten. Waarom? Ja, omdat die lekker er binnen. Tje, zo simpel is dat. Maar heeft u net een speciaal ingrediëntje waarvan zegt... Oh, dat zou je misschien net? Nou, dat heb ik lauwerd voor mezelf natuurlijk. Oh, dat is ik logisch Kunnen we net binnen. Nee. Leidse en juryleden, je mag even beginnen met proeven. Eerst te dik. Ja, precies. De allerlekkerste snet van Wietmassum, die we maken in snet komen nummer 12. Nou, wat is je specialiteit van snet? Lekker spek erin en witte was erin. Witte was erin. Aha. Gebruiken jouw splitjetten of hele jetten? Split Nou neem ik jouw snet, neem ik even wat van mij. En meen je is de uitsturing in Bient. En dan let ik jouw snet op televisie even proeven. En die neem ik maar, oké? Nou ja. Dit is snet van Griet. Griet Kats. En je gaat hier met aan komen. Ja, dat ziet er goed uit. Want wat zit er, Jan, wat zit erin? Kun je Ja, dat zien? sowieso Analyseer het eens even, collega. rookworst, knolselderij, Ja. prei zit erin, wuttel. Dat laat je al. Dat lijkt er al in, maar splitterten dus. Ja, Dit is lekker in hier, jongen. Ja, Ja, heerlijk. maar ja, goed, wat is nou de lekkerste, hè? Ja, dan heeft het, dit liep dus het meest op die mem. Dat klopt. Zo zei het goed, want dat herkent dan weer waarom. En dan denk je, hé, dat vind ik het lekkerst. Maar dat wie gelukkig net alleen, want wie een machine treien en punten doen. En dat is echt heel eerlijk gong. Maar haar mem, dat mag ik even zien, dat wie Griet Bos, die is zo'n jongen hier. En die hier eerst de snet even keurt. En toen zei ze, nou stuur die maar in je vanken, Ja. dat is het winnen. Nou, hoe is dat? Prachtig. Ja, mooi toch? Maar dit is dus een gevoel. Hè? Wij hebben het maar de winter is het echt het eten wat je hem had. Ja, ja. Kinderen een winter zonder snet? Nee. Nee. Johan? Nee, Nee, dat bestiert doe ik net. Maar net? Nee. Nee, dat bestiert Nee. net. Nee. En ik net zonder cirkel, stampot cirkel, en zonder hutspot, en zonder haché. Dat jet gewoon bij onze cultuur. En waarom is dit in de winter zo lekker? Omdat het, het is heel voedzaam. Hè? En ik even waarom, je hebt er roggebreed bij. Nou, dat het ten meeste maar de schijf van 5 eigenlijk. Want het heeft niks te krijgen, maar een tafvoeging. Het is een hele goede combinatie. Maar je zit vezels in. En een snet die bevat dus eigenlijk te min vezels. En omdat er dan roggebreed bij is, heeft die maaltijd weer compleet. En is dit alle hier allergievrij? Nee, want je zit wast in en je roggebreed jet glutenvrij te wezen, maar dat wordt altijd geproduceerd in een bakkerij waar mol is en dan zitten we gluten in. Ja. Ja, en wat is het verschil tussen snet en erwtensoep? Nou, zo is het. Wist het net? Nee. Johan? Nee, ik weet het ook niet. Als je snet maakt of erwtensoep maakt en die eet het op die dag, dan is het erwtensoep. Ja. En list het de nacht steen, dan wordt het snet. Oké. Hey, nou, hartstikke bedankt voor uw uitlezen. Wat pril aansnijven. Doorweven? En nog een oproep, hè? Want Ik ga nog, Mike hem dan? ja, Oké, mijn oproep is om alle mensen die nou joggen, om hun echte familierecept te sturen naar Omroep Bient. ja, bient het Ja, omroepfriesland.nl. bient.omroepfriesland.nl. Want, en dat mij stoofparkers weer, sucade, hutspot, wat krijg ik al gezegd. Wat is je lekkerste recept? En dan kunnen we daar iets leuks mee doen. Oké, super. Nou, dat komt vers wel weer waarom. Ja. Rijts, we zullen even niet. Ja, doe even. Ja, we gaan naar de Riegen van deze week. Want hij is de man van Boeterbree en Green at Sea. Is Grutte Pier. 400 tilien waard zien, pleert zien de brons tutsen. En dat wie het begin van zien strijd voor de Frieske vrijheid. In Kimswut wordt dit toonsditioen betocht met een theatrale optocht. En wij volgen het warp in de oren der uit daar. Dat ze beginnen, dat ze in de loods
We hebben jongen een naïersborrel, de Grutte Pier naïersborrel. En dat betekent dat alle mensen uit Kimswerd zijn oproepen om jongen in het MFC, in het multifunctioneel centrum te komen. En al die werkgroepen die het meedoen om het project uit dat dorp, die presenteren dan hoe vier het zij op dit moment binnen. Ik ken Nico ook even bellen hier. Oh, die autoradio moet op tuner staan, dat was het. En om al die mensen een beetje op te roepen, om te komen, beginnen we eerst mijn geloedswijn terug het dorp. Goeiejon, Griet en Isaac. Kom je Munich even gezellig naar MFC Pierstee voor een naïersborrel. We zijn vanmiddag nog dat we met de jongens van Heksenham aan het repeteren. We van ja, wat is dit spannend jongens. En normaal dan wist gewoon, ik heb spelers, ik heb een script, ik heb tekst. We beginnen het repeteren en dan wist wel, ja, dit moet een beetje oors en dat moet een beetje oors. Maar wij doen alles op gevoel en op intuïtie. Vragen staat vrij. Dus kom al hier. Naar het MFC Pierstee. Het is een soort speeltje, wat we met 300 mensen kunnen doen. Goeie. Geef hem maar warm applaus. Dirk, je moet goed in de microfoon praten. Ja, Jan Tekstra. Is dit dicht genoeg in de microfoon? Jan is muzikaal regisseur. Te jaren doen we de regie. Ik richt je mij wat meer op het spelen en op de grote beelden en het geheel. En Jan doekt helemaal in op die muziek en op dat loert. Ik heb buurvrouw ook, jongen. Oh ja? Die zit om toe. Buurvrouw Stijn. Ja, goeien meesken van Kimswerd en omkrieten. Mensen niet meedoen, misschien ergens oors, wij uit Harlingen of Makkum, Pinjum, Arem. Toch? Alle magnetion wie in de meesten ontnaaien en de bouw wie in 3 dagen eigenlijk wel kleren, wat in 3 weken betocht wie. En dus giet het slietjagen en ik weet net wat ertussen staan is, maar het leeft. Dat is gewoon heel duidelijk. Dan komen de oliedrums. Uit de zijkanten van de zijstraten komen ze allemaal op je af. Dat zijn de paardenhoeven en dan gaat om 12 over gaat de kerkklok weer. 5 keer. Jan maakt het een tijdscompositie. En dat is een tijdscompositie van 30 minuten. En in die 30 minuten moet je voorstellen dat om 20:00 begint de compositie. En 20:01, 02, 03 en 04 zijn daar eigenlijk al hier muzikale happeningen en geloeren in het dorp. Dus de kerkenklokken doen er ook om mij, dichtslaande autodwarren, ramen, knikkers in een pot. Het dorp is een grote orkestbak. En we zeggen echt wel een feestelijk, muzikaal oorlogsgebied. En oorlog, dat neigt dan wel heel erg zwier, maar oorlog is in dit opzicht een hoeveelheid ongeloerden en ervaringen in dat dorp. Nee, wacht je. Ja, de optocht van Tonstition is al uitverkocht, maar als Jorge van Bient kun je daar nog zelfs nog bij wezen, zoek ze. Like eens even op de Facebookpagina en dan jou wij onder de likes 2 keer 2 kaartjes voor. Nou, vliende wieken maak je ook kans op het hoenderkoppakket, dus heel wat doors. En de winnaar daarvan is René van de ploeg uit Kolm. Een soort, willen de maar succes René. Ja, als je allergisch binnen van Bigelieks gluten, gluten of lactose, dan kan dat knap lastig wezen als je het eten willen. Restaurants moeten daar zo'n december rekening mee houden. Jongens, Kotanus, krijg al eventjes een pergament in het peteer, maar je bent de chefkok van de Jouwste Tour. Ja, eigenaar van het restaurant de Jouwste Tour. En je hebt dus maar te krijgen dat mensen dus bij je komen. En wat is er nou van december al verloren qua allergieën? Nou ja, er is een wetgeving kwam en daar hebben we uw machinaal aan te horen. Maar kun je zo'n voorbeeld, Jan, hoe dat gaat? Als ik binnenkom en wat moet ik dan voor dadelijk zien bij je? Op een kaart? Nou, op de kaart met de steen. Hè. Dus er moet een lietse vermelding steen op de kaart dat uw producten allergenen kunnen bevatten. Ja, we hebben volgens mij een voorbeeld van een kaart werd zaken opstaan. Ik heb hem misschien er even bij pakken. Ja. Dit is het hoofdgerecht. Dit is net van hem, volgens mij. Kalfsbiefstuk met portsaus. Nou, dan zie je dat er gluten in zitten en soja onderhoren. Nou, de rest keer. Heb je hem dat extra? Nee, wij hebben het net op deze manier. Wij hebben gewoon in een regeltje onder de kaart hebben het vermeld. En Jim Ruitsen? Ja, bij mij ook. Ik al zo'n van hier in zaken nooit aan de orde wist. Maar oké, het is nou een wetgeving en we zijn heel braaf hier in Nederland. Ja. Dus we doen daar aan mij. Alleen is die onderop, ik heb al jaren, dat als je een allergie hebt,
Meld het even. Als hij vegetarisch is, meld het even. Dus de verhoor het eigenlijk net een soort van jem dus. Maar we dan kerst het dan op zich verhoren het net zo vol, maar we moeten dus vol aan horen. We moeten het weten, we moeten wel weten waar we over praten natuurlijk. Maar ja, dat doen wij al 8 jaar hier, rijdt ze dat zijn. Maar verneem je dat er nou een heel soort mensen bij hem komen die het niet allergieën hebben? Nou, het wordt steeds meer. Wij hebben dus restaurant 8 jaar hier en de merkt wel dat het wel meer in de picture staat. Om het zo maar te zeggen. 40 tafeltjes? Nee, wij hebben 12 tafeltjes, dus dat valt best wel maar. Ik heb het van een kok die zei 40 tafels hebben en dan ben je 20 keer, maar dan zit er te puzzelen. Ja, dat is net makkelijk natuurlijk. Nee, ik bedoel, als er op ik 12 tafels heb en er zit vol, dus is 44 man in het restaurant en er binnen een heleboel uitzondering bij, dan is dat net makkelijk. Maar dat probeert er wel aan te voldoen natuurlijk. Je moest er bovenop zitten, maar we zijn wel maar 4 man in de keuken. Ja, want je wil net dat die een allergische reactie krijgt. Nee, absoluut niet. Dus we zitten er bovenop. Het valt ik wel een beetje maar. Ja, dat valt ook. Mensen die allergie hebben, die weten dat een allergie hebben, die gaan het zelf, die jouwen het echt wel aan. De meesten wel, maar ik heb het één keer gehad dat iedereen het net wist. En de man die hier een prachtige kokkie bij zitten en die het restaurant uit en daar wie het na het einde van het diner en die ging het toch mis. Ja, dat wie puur en toen is ik naar de dokter gegaan en dat wie puur een allergie. Ja, maar als je dan kan het wat traceren. Ja, en dat is het weten hoe het zit. Ik wil even naar die grote bakbeesten naar op tafel. Ja, fisk. Loek hem eens even misschien wat meer in de tannen. Kies ik even beter in beeld. Dit is een zalm. Ik hoop dat ze een beetje in beeld krijgen. En een kreeft die het nog leeft. Ja. We hebben hier eigenlijk 2 vissoorten. Een mooie verse zalm die ik vanmiddag even bij onze plaatselijke visleverancier wij hebben helpen. En een mooie kabeljauw. En eigenlijk, volgens mij is het gewoon een kabeljauw. Ja. En dus wat schaal en schelpdieren erbij. Nou, dat binnen vis is een allergie. Reactie op krijgen en schalen schelpdieren. En waar vooral die reactie komt, is vooral heel veel schalen schelpdieren. Ja, oesters, hè? Ja, oesters, kreeft, langostines, gambas. Dat begreep ik. Dan hebben we hier. En, dit vind ik persoonlijk het lekkerste. Ja, een toetje. Het dessert. Dat is vegetarisch, hè? Dit is vegetarisch, toch? Wat is hier? Dit is een crème brûlée? Dat is een crème brûlée. Nou, daar zit al 2 in. Room, molken, eieren. En dat ben al van de 14 12 heen. Ja. Dan zit er bijvoorbeeld mijn nuten, amandelen. Dat zit hierin, binnen amandelcakejes. Wees bijvoorbeeld waar wij als koks heel erg rekening mee te houden. Wat voor we doen bijvoorbeeld om het ijs vast te zetten, wat doet er eronder? Good nighting was eronder door. Meestal zet het mij wat kruimvast. Nou, dat denkt. Dat denken ze net altijd nog nee, maar dan zit het er vaak al bij. Ja. Zit er nu in. Maar ik heb dus toevallig een allergie. Ja. Dat wist ik heel lang net, maar ik heb een paranotenallergie. Ja. Waarschijnlijk. Dat is het helemaal uit. Maar hoe gaat dat dan? Bel ik nou je op taal? Of kom ik dan binnen en zeg ik, nou, ik heb dat? En het mooiste zo is dat mensen u zo bellen en dat gebeurt heel vaak. Gluten en lactose. Dat jest heel volle. Of schaal en schelpdieren. Dat ze dat melden bij ons, want ik heb er van tevoren wel rekening mee gehouden. Meestal zie ik dan niks in de gast. Nou, mooi gebruikmaatje van uw verrassingsmenu voor jou 4 gang, want dan kan een mooi menu voor je kunnen draaien. Maar het is wel vervelend. Het is heel vervelend wezen, maar als je het van tevoren weet net. Als je het van tevoren weet net, maar als het op de jongen zelf gebeurt en er zijn er meerdere, bijvoorbeeld de hesten een taal van 8 en in die taal van 8 zitten heel veel uitzonderingen bij. Nou, dan is het wel eens even de regen als een volle zaak heeft. Het valt er wel een beetje mee. Het valt wel mij, maar dat is maar correct hoe let komen de mensen binnen en nou, dat de conclusie wezen. Hij dacht eens krijg je een snethongen, maar is dat toetje her? Nee? Nee, dankjewel. Ach, ik net. Nee, dankjewel. Een zinnig eten. Hey, mensen bedankt voor de uitlis. En wij eten nog even gewoon lekker verder. Ja, lekker eten. Dit wie bient van nou. Morgen zit je Ton F. van Dijk, dat is de leider van de culturele Haardstad. En hij maakt het bekend wat we al hier verwachten kunnen in 2018. Dat is morgen. Van nou een hele mooie jongen verder.